Nuttall praat niet over drugstransporten. Dat werd duidelijk gisteren tijdens de tweede dag van de Themis-zaak, de marathonzitting, waarbij Irvin Nuttall zich moet verantwoorden voor een hele lijst aan beschuldigingen, onder meer over moord, drugshandel, witwassen van geld. Over de drugshandel heeft hij beroep gedaan om zijn recht op te zwijgen. Het gaat om 30 kilo cocaïne die in augustus 2020 van Curaçao via Sint Maarten naar Nederland en Frankrijk en België zou moeten zijn verstuurd. 140 kilo die later is verstuurd en ook de coördinatie van een partij van 172 kilo. Maar zoals gezegd, Nuttall heeft in tegenstelling tot de eerste dag van de zaak ervoor gekozen om te zwijgen. Geen enkel woord over de partijen drugs. Maar de rechter verwijst naar het afluisteren van Sky-netwerkgesprekken, waarin heel duidelijk uiteen wordt gezet dat er sprake is van drugssmokkel.